Voor de mensen trouwens die denken, dit is leuk, moeten we ook doen. We hebben eerst een hele lekkere maaltijd gekregen van Eva. Nu moeten we een banaan al kauwend en klimmend opeten. En nu mogen we ook nog erbij sprinten. Lekker man, zo'n diëtist. Vaak erheen. Je vertelde me net dat je aan het autorijden bent. Dat klopt. En dat we een toernooi reden. Dat klopt ook. Ja. Maar we zijn vooral onderweg naar Eva van E, sportdiëtist van beroep. Zij weet heel veel over voeding en zij gaat Niels helpen bij de Road to 1000. Super vet, check it out. We zijn er. Spulletjes pakken, denk ik. En, ja, ik wou zeggen, het is leuk voor de film dat ik die deur dicht doe, maar we moeten gewoon van alles uit. Nou, Jeroen, we zijn er bij Eva. Let's go. Altijd spannend, hè? Ja, moest kloppen, want de bel deed niet. Hey. Ja, top. Ik denk dat we het shot nog een keer. Hey, we moesten kloppen, want de bel deed niet. Ik denk dat we toch het eerste shot gaan gebruiken, Jeroen. Yes, ik zit hier lekker op de stoel waar Niels zo meteen gaat zitten, want ik zit hier met Eva en Eva is sportdiëtist. Die gaat Niels helpen bij de Road to 1000, bij de voorbereiding en vooral ook op de dag zelf. Na sportdiëtist ben je ook actief survival runner, dus je snapt de beweging. Je weet wat Niels meemaakt, een soort van. Wat afzien is. Ja. Wat afzien is. Je bent ook sportmodel daarnaast, je hebt heel veel ervaring in de sport en het begeleiden van mensen in de sport. Dus we zijn heel benieuwd wat je ons allemaal te vertellen hebt. Ik ga gauw plaatsmaken, want Niels gaat hier zitten. Eva gaat een intake met hem doen om te kijken wat Niels allemaal goed doet op dit moment. En wat hij misschien ook al wel beter kan doen. En ik denk dat we wel een paar dingetjes gaan ontdekken die Niels beter kan doen. Ondanks alle kennis en informatie die hij al heeft op dit moment. Nou, we hebben het al eventjes over gehad, maar de motivatie dat je bij mij bent gekomen is eigenlijk dat je niet de man met de hamer wil tegenkomen. Ja, eigenlijk wel, ja. Dat is het. Ik ben eigenlijk een beetje bang voor, Eva. Ja. Als jij helemaal eigenlijk niks meer kan en wil, dan moet ik toch iets naar binnen gaan gieten bij jou. Ja, normaal vraag ik sociale gegevens na, gewoon om een beeld te krijgen van iemand. Dus je opleiding, je werk, hobby's, activiteiten, hele rattenplan. Dat weet ik al een beetje. Dat kan je dus zo uitknippen. Ja, kat. Maar ik let wel echt op mijn voeding. Ja, snoepen, snacken doe ik eigenlijk sowieso niet. Andere diëten gevolgd? Nee, geen shakies dingen, gekke. Nee, ik heb eigenlijk nee. Nee, jij bent wel van de vaste gedaan. Dat is niet mijn doel. Ontbijt bestaat uit? Havermout, pap. Ja, hoeveel? Ja, dat is dus lastig te zeggen. Havermout weet ik nooit echt af. Ik weet wel dat het over 1800 calorieën is, mijn ontbijt. Avondeten is ook voornamelijk groenten. Ook zo'n eigenlijk, soort eigenlijk als zo'n de... soort als lunch. Ja, okay. Dat is bij mij eigenlijk altijd een beetje een soort van hetzelfde. Okay. Meestal doe ik ook meal preps, dus als ik bijvoorbeeld een curry heb gemaakt, dan eet ik dat en 's avonds en 's middags. Hetzelfde op... Ja. Oké. Okay. Ja. Oké. Okay. Wat ik ervan vind. Ja, toch. Het zijn allemaal grote porties. Als jij supplementen inneemt op water, en het zijn vetoplosbare vitamines, mm-hmm. dan doet het dus helemaal niks. Oké. Okay. Ik vraag me af of het iets wat jij zegt, het is rommel. Ja. Ik doe het gewoon achter. Ik heb niet helemaal... Deze, ik heb niet helemaal vertrouwen. Ik heb het idee, je doet dit en dingen komen heel vaak terug. Dus... Het is al gevarieerd, maar dat komt omdat de hoeveelheid heel groot is. Alles wat het lichaam gewoon al gehad heeft in die ene maaltijd, want dat is al echt heel veel. Ja, dat de volgende maaltijd krijgt hij dat weer. Ja. Dus dat was wat al opgehoogd was, dat heb je gedaan. Ja, maar andere dingen laat je misschien even liggen. Ja, dat snap ik. En dat is in elke maaltijd laat je iets liggen. Dus hoe meer je het doorwisselt, is altijd beter. Ja, precies. Ja, die snap ik. Dus we gaan nu even kijken, hoe fit ben je dan volgens mijn weegschaal? Ja. Ben je er klaar voor? Dat is goed, gaan we doen. Ja. Zo. Je mag vast ervoor gaan staan. En waarom wegen we nu hier in de gang, Eva? Nou, met een zacht ondergrond als
vloerbedekking, dan krijg je hele rare meetgegevens. Dus je moet het natuurlijk wel even exact weten. Mag ik blijven staan? Dan ga ik heel snel pennen en dan ga ik het straks uitleggen. Ja. Als ik berekening gemaakt, dacht ik dat ik 4000 calorieën per dag nodig had. Nou ja, als ik snap wat er op de weegschaal stond, mocht ik nog zelfs iets meer eten. Maar dat zegt de weegschaal, we gaan nu van Eva horen. Meetresultaten. Ja, ik ben benieuwd. Meetresultaten. Op mijn weegschaal, en dat is overal natuurlijk een beetje anders, ja. Weeg je nu 97,3. Je vetpercentage geeft hij nu aan 7,5. Dat is echt wel weinig. Dat is echt laag. Ik denk wel wat meer, dus kijk naar mijn buik hoor. Ja. Je BMI is 24,1. Wat ik dus al zei, je zit dan in die range. Ja. Nog steeds gezond gewicht. Maar bij 25 zou het bijvoorbeeld al overgewicht zijn. Terwijl je vetpercentage dat absoluut niet laat zien. Calorieverbruik, hij geeft dat aan op een actieve dag, 41-35. Dat zat in de buurt wat jij zelf ook berekend had. Je metabolische leeftijd, 12. Jij zei dat ik 12 jaar was, maar ik ben fit als een 12-jarige. Come on! Ja, hij gaat ook niet lager dan 12. Je vochtpercentage, dat is 65,1. Ja, je bent atleet, maar voor een atleet is dit ook hoog. Mm-hmm. Dus ik noem het een beetje de kwaliteit van de spieren. Yeah. Dus dat is echt wel goed. Oh, dat is positief. Ja, dus ja. Dus, nee. Nee, dit is positief. Kijk, nee, vocht wat je ziet door... Ja, precies. Je moet zeggen altijd tegen mij dat ik best een spiegelspier ben. Ja. En dat ik dan aan het trainen ben, maar ik ben geen fitnesser. Maar hij zegt altijd, die spiegelspieren van jou. Hé, loop je bicep curls te doen. Mijn pushers te pakken. Maar Jeroen, dit bewijst dus dat ik eigenlijk gewoon beestachtig sterk ben. Ja, we kunnen jou er ook zo nog even opzetten. Ja, precies. Jeroen, in principe ga jij zo meteen op de weegschaal staan. Ik mag ook even op de film. En ik ben heel erg benieuwd wat de weegschaal gaat zeggen. Ja, of ik net zo kwaad spieren heb als jij. Ja. Nou, dat is hartstikke positief. Ben je toch dikker dan je dacht, vriend? Jouw leeftijd? Ik ben 26. Ook 26. Je zou van nadenken. Ja, ik vind het mooi. Ik heb hem. Top. Ja. 94,0 mm-hmm. Is bekend, denk ik. Hij zegt vetpercentage 10,5. Is goed. Ik ben 3% dikker dan ik, joh. spiermassa is 80. Is ook heel veel voor in verhouding met het gewicht. Je bent ook 12. Yes. Ik zoek ook een grens op. Je vochtpercentage is 62,3, dus is ook echt heel hoog. Lijken we toch meer op elkaar dan we dachten. Ja. Ja. Nou, bedankt. Graag gedaan. Ik denk dat je al een heel stuk wijzer bent geworden. Ja, denk ik ook. We gaan nog eventjes een kleine mini-challenge doen. Ik geef ook survival training en eens in het jaar krijg je dan de hoe eet ik mijn banaan tijdens de wedstrijdtraining. En daar gaan we een kleine variatie op doen. Dus je mag even omkleden. Ja, ik ben benieuwd. Nou ja, Eva heeft gezegd dat we iets moeten gaan doen. Ik ga maar gewoon braaf luisteren, denk ik. Het wordt omkleden. Nou, we zijn omgekleed. Let's go, volgens mij. Jeroen, heb je er zin in? Jazeker. Nou, let's go. Zeg maar. Ik heb wat banaantjes meegenomen. Misschien wel iets wat we gaan toepassen ook tijdens de challenge straks. Ja. Dus we gaan een kleine wedstrijd doen tussen jullie twee. Hou ik al van, dat vind ik leuk. Wie als eerste, al klimmend, de hele banaan wegwerkt.
Helemaal dus niet. Ik vind het doodeng. We hebben net heerlijk gegeten en er moet nog meer bij. Ja, dat vind ik alleen al spannend. Dat klopt. Ja, Eva zei tegen mij net, je moet wel dat bakje nog even leeg eten. Ik zei, ja, is goed als jij dat zegt. Eva is de baas, dan doe je het maar gewoon. Maar mogen we nog meer bananen eten? Ik ben gewoon zenuwachtig ook. Ja, dus eat a banana while doing a swing over. 3 stuks volgens mij. Ja, en 2 keer van de. En 2 keer van de. En dan heeft ze het niet over 3 bananen, Jeroen. 3 swing overs, 1 banaan. Nou. Zijn jullie er klaar voor? Ja. Jeroen, maat, veel plezier. Succes. Gaan we erop? Oh, ik zie verschillende tactieken. En als je de grond aanraakt met je voeten ermee af, hè, dan heb je sowieso een strafje. Ja, ik vond het eigenlijk wel leuk ook. Nog eentje doen. Het zag leuk uit. Ja. Dat was level 1. Dat is best leuk eigenlijk. We gaan, er zijn meer levels. Ja, we gaan naar level 2. Okay. Namelijk de combinatie met rennen komt erbij. Rennen en eten gaat meestal niet heel lekker. Keihard rennen en klimmen vinden we ook niet heel leuk. Nee. Dus we gaan het allemaal combineren. We gaan keihard naar de muur en terug. Want ik weet niet wie de sneller is, maar dat gaan we zo zien. En dan weer die banaan en 3 swingovers. Lekker man, zo'n diëtist. Vaker één. 3, 2, 1. Door. Fuck, ik ben de helft van de baan verloren. Come on! 1-1. Joe, gefeliciteerd. Het is een mooie strijd. Tijd voor de finale, denk ik. Ik ook. Ja, we gaan bepalen wie gewonnen heeft. Dus deze banaan moet mee zonder enige bruine plekken. Wat gaaf. Wederom naar de muur en terug. Dan is het allebei door een band. En dan de 3 swingovers. Ja. Klaar? Start! Onderweg, vriend. Wat is dit? Okay, nou, dat was hem weer. Dat was hem weer. Ja. Nee, vandaag veel geleerd eigenlijk, Eva. Mooi. Dankjewel. Jij gaat voor mij bezig nadenken over wat ik voor de challenge kan eten en moet gaan eten eigenlijk, maar ook juist tijdens die dag. En volgens mij ben je ook aanwezig, of niet? Ik ben ook aanwezig, ja. Dat is heel gaaf. Dus ik heb een heleboel wiskundehuiswerk te doen van tevoren en tijdens ook nog een beetje bijsturen. Ja, heel gaaf. Dus jij gaat er gewoon voor zorgen dat ik energiek genoeg ben om door te kan blijven gaan. Ja, aan de voeding zal het niet liggen. Nee, oké, dat is mooi. Nou Jeroen, thanks, heb je goed geregeld voor mij. Vond je dit nou een vet filmpje? Gooi even een duimpje omhoog. Zoek Eva trouwens ook even op Instagram. Dat is echt aanrader. Even doen. Ja, ik wou zeggen, we zien jullie in het volgende filmpje, maar eigenlijk zie ik jullie 1 augustus. Want we hebben dit al een tijdje geleden opgenomen. Dus je gaat zien. We zien jullie daar. Hoop dat je met me meedoet. Later. Tot snel. Eva is de baas. Ja. Yeah, baby. Nou, dat komt er sowieso. Heb je eerder een dieet gevolgd?
een kiwi-dieet. Een kiwi-dieet? Ja. En wat houdt het kiwi-dieet in? Alles eten behalve kiwi.